jaren te zwak of te nodig. Weet wat jaren niet wachten. Ach nee, dat jaren verlangen. Als ik die dag verlies is alles wat anderen die tranen te doen. Hij kon op bestaan. Weet naar die vrouw wat alles proberen. Ik wil genezen. Tot is je zo ongeraakt. Kijk hoe die mensen van Noah gelachen. Kijk hoe daar wat dit ik of dit wat de schat is. Kijk die van nou, wat hoog is gehad. Het avond geloof door hij is in gevallen. Kijk je pad dat in de schier gemaakt is. Kijk je mannen wat in die lucht gevallen. Die hebben alles. Die hebben zijn plannen. Die hebben God en de jood die waar is. Want wij zijn die woorden in staat is in azen. Maar kunnen lukken op plaats. Kan je overleven met de vaste vervangen. Wees betaald bij voor ons bestaan. Dus je lichaam zo stukken staan. En misschien is mijn crazy berucht te stappen. Zo hard mijn loop in de veertig. Waar het zijn op een proef om kom ik. Moet je bij je een stuk staan maken. Maar groen dom van is. Altijd daar is zelf dag is joh. Weet door mij zelf vijf. Brug gewoon straat in vast. Van de snelle leeuwkracht.
Amen.